Ok, nós que seguimos agora com o nosso programa. De acordo que nós vamos introduzir a senhora Juana Kebelar. Juana Kebelar houdt zich al 4 jaar bezig met verbeteringstrajecten in het basisonderwijs en voor- en vroegschoolse educatie. Zij is door haar afkomst op Aruba geboren en op Curaçao opgegroeid, zeer betrokken bij het wel en wee van de eilanden. Als professional binnen het vakgebied van taalontwikkelend onderwijs heeft zij ruime kennis en ervaring om mee te denken over de complexe taalsituatie in het onderwijs en hiervoor resultaatgerichte oplossingen aan te dragen. Na diverse studies en werkervaring in het bedrijfsleven heeft zij gekozen op Curaçao de onderwijzersopleiding te volgen aan de Academie Pedagogico. Zowel de opleiding als het lesgeven in het Caribische realiteit kent zij dus van binnenuit. In Nederland heeft zij de opleiding tot taalcoördinator en daarna de masteropleiding Nederlands als tweede taal aan de Universiteit van Amsterdam gevolgd. Deze laatste studie heeft zij afgerond met een grondig onderzoek naar de taalproblematiek in het onderwijs op Curaçao. De rol van taal in het onderwijs, in de Curaçaose onderwijs. Een verkenning van kansen en knelpunten aan de Universiteit van Amsterdam 2012. In dit onderzoek wordt er theoretische kaders gelegd voor een andere visie op de taalproblematiek van de ABC-eilanden. Voor dit onderzoek ontving zij de Peter Smits Scriptieprijs 2013. Tegenwoordige werkzaamheden als zelfstandige met onderwijs, trainingen en advies hebben vooral als doel om de eilanden bewustwording in gang te brengen en oplossingen aan te dragen voor het heersende onderwijsachterstand. Dat hoort bij een bezinning op functieverschillen en rolverdelingen tussen talen en de gevolgen hiervan voor het onderwijs. Kernvraag bij alle activiteiten is: hoe kunnen wij op de Caribische eilanden zorgen voor betere onderwijsresultaten? Mevrouw Juana Kebelar, wees welkom. Dank u, minister. E seu team para a invitação aqui. Durante presente, bom dia. Transitie en transformatie. Een prachtige titel, waaraan ik heel graag een bijdrage lever. Ik ga het met u hebben over taal en over de rol van taal in het onderwijs. Maar ik ga het vooral met u hebben over onderwijs. Wat is er eigenlijk aan de hand met ons onderwijs als we het hebben over taal? En vooral, want daar zit u natuurlijk op te wachten, hoe kunnen we het beter doen? Ik weet niet waar mijn presentatie ergens staat. Ondertussen kan ik zien hoe dit werkt. Ja. Ja. Ja, ik heb dit. Klopt het? Ja, oké. Even terug. Ik heb een paar jaar geleden deze quote gevonden. There are 2 things we should give our children. One is roots and the other is wings. Helaas heb ik dat niet zelf bedacht, want ik vind hem geweldig. En ik denk ook dat dit precies is waar wij op Curaçao aan moeten denken. Het is in ieder geval alles waar ik voor sta en waar ik mee bezig ben. Transitie en transformatie geeft aan dat we graag iets anders willen dan wat we nu hebben. We zijn niet tevreden, toch? Want anders zouden we die titel niet bedenken. Het is goed om dan even te kijken, wat is nu op dit moment de stand van zaken? En als ik naar het onderwijs hier op Curaçao kijk, dan zie ik dat we eigenlijk onvoldoende resultaten hebben. In ieder geval niet de resultaten die we graag zouden willen hebben. Maar je ziet ook in...
Ja, zo weten? Ja. Oké. Wat we behalve de resultaten ook zien, is dat we in alle verschillende onderwijsniveaus onvoldoende aansluiting hebben. Dus als je kijkt naar het funderend onderwijs, onderbouw, de aansluiting met funderend onderwijs, bovenbouw, daarna de aansluiting tussen funderend onderwijs en de hogere vormen van onderwijs. En dat heb ik hier niet op het plaatje gezet, maar ook de aansluiting tussen de hogere vormen van onderwijs en arbeidsmarkt. Dat verloopt niet altijd zo als we het graag zouden willen. En ik wil de focus vooral leggen op wat zijn nou de oorzaken? Hoe komt het nou eigenlijk dat we zulke magere resultaten behalen? En dat heeft heel erg veel met taal te maken en hoe we dat inrichten. Als je weet wat de oorzaken zijn, dan weet je ook wat je zou kunnen veranderen. En dan weet je ook wat transitie en transformatie moet inhouden. Ik ben ervan overtuigd dat we de oorzaak van de resultaten die we nu hebben, moeten zoeken in die onderste laag. Dus echt in het funderend onderwijs, helemaal aan de onderkant. Dat heeft een doorwerking naar al die verschillende niveaus die daarna komen. En als het ons dus lukt om het in de onderkant beter te maken, dan heeft iedereen die boven zit daar profijt van. Dus ik zal het ook veel hebben over deze onderste laag. Als we verandering willen en we willen verbetering, dan moeten we vooral ook gaan kijken naar welk vraagstuk willen we eigenlijk oplossen. Er is vanochtend al heel veel voorbij gekomen over allerlei vraagstukken waar we mee zitten. Ik ga proberen om een aantal zaken wat meer uit elkaar te trekken. En dat we vooral kijken van welke problematiek hebben we, voor wie en waarom. En misschien is dat een beetje anders dan alleen maar kijken naar de talen. Volgens mij is de kernvraag waar we op Curaçao voor staan, is hoe kunnen we zorgen voor betere onderwijsresultaten. En heel vaak, eigenlijk misschien wel al 300 jaar, is de benadering die wij kiezen om deze vraag te beantwoorden een discussie over instructietalen. En u weet allemaal, we zijn nog niet uitgepraat over de instructietaal en wat het precies moet worden. Ik wil graag de discussie verbreden en ook de zaak een beetje bekijken vanuit een andere invalshoek. Want het is volgens mij niet een kwestie van in welke taal we moeten lesgeven. Het gaat er vooral om wat moet er in die talen gebeuren en waarom, wanneer, op welk moment en voor wie. En ik denk dat als wij echt betere resultaten willen, dan hebben we een verschuiving van perspectief nodig. Dus dat wil ik eigenlijk u voorleggen. U zult van mij dan ook een pleidooi horen om op een andere manier naar die talen te kijken. Om op een andere manier te kijken naar hoe we het Papiaments en het Nederlands inzetten. En ik ga het ook echt over deze twee talen hebben, want het probleem is al complex genoeg. Dus ik ga het even sec over deze twee talen hebben, omdat dit de huidige situatie is. Natuurlijk weet ik dat er ook andere opties liggen, Engels, Spaans, ik hoorde Chinees vanochtend, het kan van alles zijn. Maar ik denk dat het belangrijk is dat we eerst het probleem even goed helder hebben. Als we kijken naar Curaçao, maar dan kan ik het meteen breder trekken als we kijken naar de ABC-eilanden, dan zien we dat het Papiaments maatschappelijk gezien de belangrijkste taal is. Het Nederlands neemt maatschappelijk gezien een minderheidspositie in. En in het onderwijs nemen we eigenlijk deze maatschappelijke ongelijkheid over vanuit de gedachte dat, dat onderwijs een weerspiegeling moet zijn van je samenleving.
In de praktijk echter, als we gaan kijken hoe we dat dan inrichten, dan leidt deze gedachte tot tot een gespannen verhouding, zou ik zeggen, tussen deze twee talen. En het gevolg is eigenlijk dat er een aantal wezenlijke onderwijstaken, die echt aan het onderwijs toebehoren, dat we die niet goed kunnen uitvoeren. En in de hele discussie over instructietalen gaat het soms, ik heb het vanochtend ook een beetje gehoord, om onderzoeksvragen over in welke taal leren kinderen het gemakkelijkste, of vinden ze het leukste, of hebben ze de hoogste scores en de beste resultaten. Vrijwel iedereen weet dat moedertaalonderwijs veel makkelijker is voor kinderen. En niet alleen voor kinderen, maar ook voor hun leerkrachten en zeker ook voor ouders. En als we gaan toetsen, dan zul je vrijwel zeker goede toetsresultaten krijgen in de moedertaal. Dus ja, moedertaalonderwijs is veel gemakkelijker voor iedereen. En ja, het is ontzettend belangrijk dat kinderen onderwijs in hun eigen taal krijgen. Daar ben ik het helemaal mee eens. Dat is belangrijk voor de kinderen en dat is belangrijk ook voor ons allemaal. Als we echter de kernvraag willen beantwoorden, en die kernvraag is hoe zorgen we voor beter onderwijs, dan is deze vaststelling dat moedertaalonderwijs makkelijker is niet voldoende om die kernvraag ook werkelijk op te lossen. En dus ik wil iets meer ingaan op het vraagstuk zoals ik het zie. En ik zei net al van het vraagstuk is hoe krijgen we betere onderwijsresultaten. De minister heeft vanochtend al genoemd dat we ook moeten kijken naar wat voor burgers willen wij nou hebben. Wat willen we aan het eind van de rit afleveren? Daar kunnen we dagen over praten. Ga ik niet doen. En we kunnen allerlei onderwijsvisies erop loslaten. Ga ik ook niet doen. Ik ga iets heel basaals eruit halen. Namelijk, elke burger in onze samenleving, die moet de mogelijkheid hebben om op allerlei gebieden kennis van de wereld te ontwikkelen en verder uit te kunnen breiden. Ongeacht op welk niveau je werkt of studeert, je hebt kennis en informatie nodig om in onze moderne maatschappij te kunnen surviven. En het kan hele simpele kennis zijn. Huistuin- en keukenkennis. Bijvoorbeeld als je wil weten hoe je iets moet koken. Of je wil iets weten over de opvoeding van je kinderen. Of je wil weten hoe je nou een betere nachtrust krijgt. Of hoe je bepaalde medicijnen moet gebruiken. Het kan ook zijn dat je wat meer specifieke kennis wil hebben. Bijvoorbeeld je bent toevallig geïnteresseerd in de smeltende ijskappen. Of je bent toevallig geïnteresseerd in piramides of mummies. Kan van alles zijn. Beroepsmatig heb je kennis en informatie nodig. Een kok bijvoorbeeld, die wil zich bekwamen in specifieke kooktechnieken. Een landbouwer die wil informatie over hoe je op dit toch wel vrij droge eiland toch een goede oogst kan krijgen met weinig water. Leerkrachten hebben kennis en informatie nodig over een bepaalde didactische aanpak of over wat doe je met kinderen met gedragsproblemen. Noem maar op. Dus voor iedereen, elke burger, is kennis en informatie hartstikke belangrijk. De vraag is dan, hoe kom je aan kennis en informatie? Sommige kennis wordt mondeling overgedragen, maar eigenlijk zit de meeste kennis opgeslagen in schriftelijke bronnen. We hebben in de loop der eeuwen een enorme hoeveelheid aan schriftelijke bronnen ontwikkeld. Dat is eigenlijk ons culturele erfgoed als mensheid. En met als resultaat dat wij een enorme bibliotheek hebben opgebouwd als mensheid.
En nou, in uw eigen omgeving kent u het vast, dat is leesboeken, maar dat is ook lesboeken, het zijn schoolmethodes in al die verschillende genres en op al die verschillende niveaus. Het gaat om internetteksten, tijdschriften, encyclopedieën, noem maar op, bibliotheken vol. En zeker in ons internettijdperk is al die kennis en informatie, die is vrij beschikbaar voor iedereen. En als we op Curaçao een goed opgeleide bevolking willen, die in het onderwijs voldoende kennis en vaardigheden heeft ontwikkeld om zich in de maatschappij staande te houden. Een goed opgeleide bevolking die in staat is om ook buiten het onderwijs of na het onderwijs zichzelf verder te ontwikkelen, zelfstandig zonder hulp van een leerkracht. Als wij die goed opgeleide bevolking willen, dan is het ontzettend belangrijk dat onze bevolking toegang krijgt tot al die kennis van de wereld. Op allerlei gebied en allerlei niveau. En volgens mij is dat een van de kerntaken van ons onderwijs. En dat is eigenlijk ook het vraagstuk waar we voor staan. Hoe krijgen we op dit eiland het voor elkaar dat de hele bevolking toegang krijgt tot alle kennis van de wereld? Onderwijs is niet alleen overbrengen wat de leerkracht weet of vertellen wat er in het schoolboek staat. Het gaat niet alleen om wat we hebben afgesproken over het schoolcurriculum. Een belangrijke onderwijstaak is ook dat je kinderen de weg wijst naar meer kennis. Dat je kinderen nieuwsgierig maakt, dat je kinderen prikkelt om meer te willen weten. Dat ze zelf op zoek gaan naar meer. En ja, dat is een beetje lastig, want kinderen zijn net volwassenen. Ze lezen alleen wat ze zelf leuk vinden. Ze gaan echt niet iets lezen omdat jij dat zegt. Ze lezen omdat ze ergens in geïnteresseerd zijn. Nou, als ik hier in de zaal kijk waar jullie interesses liggen, weet ik zeker dat we een enorme diversiteit hebben aan onderwerpen waarover jullie zouden willen lezen. De wetenschap is heel duidelijk over de rol van lezen. In onze moderne wereld is geletterdheid een must om mee te kunnen doen in de maatschappij. En wie dat niet heeft, die valt uit. Het is niet in alle maatschappijen zo, maar in onze maatschappij geldt het wel. En juist ook voor kinderen die van huis uit minder meekrijgen, is het belangrijk om te zorgen voor reading engagement. Ik kon er niet echt een mooie Nederlandse term voor bedenken, dus ik houd bij reading engagement. Heel belangrijk. En veel lezen is belangrijk voor je kennisontwikkeling, voor je taalontwikkeling en voor je leesontwikkeling. En als we met ons onderwijs willen bewerkstelligen dat kinderen zelfstandig gaan lezen, veel gaan lezen, dat ze zelfstandig op zoek gaan naar meer kennis, naar meer informatie, dan hebben we nodig dat er voldoende bronnen zijn voor hun. Voldoende uitdagende bronnen, dingen die ze interessant vinden. En als we op die manier naar ons onderwijs kijken, dan heb je gewoon een enorme hoeveelheid schriftelijke bronnen nodig. En dan gaat het om zowel de hoeveelheid als de diversiteit. Dus ook voor al die verschillende leeftijdsgroepen en al die verschillende soorten teksten. En dit vraagstuk, dit stukje van ons vraagstuk, hoe zorgen we dat onze bevolking toegang krijgt tot al die kennis en informatie, is in wezen, vind ik, geen taalkundig vraagstuk. Het is een financieel-economisch vraagstuk en het vraagt ook om een financieel-economische beschouwing. Want eigenlijk kun je het gewoon uitrekenen wat het kost om deze enorme diversiteit, deze enorme hoeveelheid in het papiament te gaan ontwikkelen.
En als je denkt, dat kunnen wij, dan moet je het vooral morgen doen. Want dan moet je geen tijd verliezen, want we weten, moedertaalonderwijs is veel makkelijker, dus moet je dat doen. De realiteit is echter, als we op deze manier kijken naar onze schriftelijke bronnen, ja, dan hebben we het over een investering van miljoenen, maar eigenlijk miljarden, denk ik. En er is geen enkele overheid, hoe welwillend sommige ministers ook kunnen zijn, er is geen enkele overheid die dat aan kan. Er is de afgelopen jaren met weinig middelen veel ontwikkeld in het papiaments. En dat is ook heel goed. En ik denk ook dat het ontzettend belangrijk is dat we dit blijven doen. Fantastisch, al die mensen die zich vaak ook heel belangeloos inzetten om dat te doen. Dat moeten we blijven ondersteunen. Maar ik wil wel aandacht vragen voor een ander perspectief. Volgens mij lopen wij in dit financieel-economische vraagstuk op tegen financieel-economische beperkingen. Het zijn, en dat wil ik wel even benadrukken, het zijn geen talige beperkingen. Het heeft niets te maken met of het papiaments wel geschikt is als taal en of het wel rijk genoeg is. Al die dingen niet, daar gaat het helemaal niet over. Het is jij hebt het vanochtend al genoemd, het gaat eigenlijk om een veel te kleine afzetmarkt. En dat betekent dat je beperkt bent in de hoeveelheid materiaal die je kunt ontwikkelen. Normaal, als jij een boek schrijft als auteur, ik weet niet, misschien heeft een van jullie wel eens een boek geschreven, dan wil je ook heel graag dat het boek verkocht wordt. Want daar doe je het voor. Maar als wij bijvoorbeeld Harry Potter gaan vertalen, ja, dat vindt iedereen leuk, maar er zijn misschien maar 50 mensen die dat boek kopen. Ja, het is te weinig om het echt rendabel te maken. Dit zijn dus grenzen die eigenlijk gewoon horen bij een small island economy. En dit stukje van ons vraagstuk is niet op te lossen, maar om te overleven in een small island economy moet je wel zorgen voor creatieve alternatieven. En ik gaf al aan dat we eigenlijk een verschuiving van perspectief nodig hebben. Daarbij kunnen we natuurlijk wel proberen om dan zo dicht mogelijk bij onze wensen te blijven. En te zorgen dat we dat goed vormgeven. Dat is eigenlijk de opdracht voor ons allemaal hier als professional, om ervoor te zorgen dat je zo dicht mogelijk bij die wensen blijft en het goed vormgeeft. We hebben eigenlijk 2 wensen. De eerste wens, we willen heel graag dat al onze kinderen, maar ook alle latere volwassenen, toegang krijgen tot alle informatie en kennis die er maar te vinden is. En als we kunnen concluderen dat ontwikkeling hiervan door de overheid eigenlijk niet te dragen is, dan zullen we ervoor moeten zorgen dat onze kinderen toch toegang krijgen, dan maar via een andere taal. Ik ga even uit van het Nederlands dus, dat je toegang krijgt via het Nederlands. Kan natuurlijk ook Engels, Spaans, Chinees, alles zijn. Ik denk dat een hele belangrijke constatering is dat je daarvoor het Nederlands nodig hebt. Dus het Nederlands heb je niet nodig omdat je lekker koloniaal wil zijn, of omdat we lekker in het koninkrijk zitten, of omdat kinderen moeten gaan studeren in Nederland. De meeste kinderen gaan helemaal niet studeren, dus daar hebben we het niet voor nodig. We hebben het nodig om aan een kerntaak van het onderwijs te voldoen, namelijk zorgen voor voldoende ontwikkeling van kennis en vaardigheden. Dat zeg ik, maar die constatering is wel heel ingrijpend. Want eigenlijk, als wij normaal kijken naar vreemde talen, dan moet er dus iets heel anders gebeuren met dat Nederlands. Dus dat perspectief over wat een kind moet kunnen in de vreemde taal, dat verandert met deze constatering. Belangrijke uitgangspunten zijn dat het is voor alle kinderen. Alle kinderen, ook al die kinderen die helemaal niet van het eiland afgaan, ook die kinderen moeten toegang krijgen tot alle kennis en informatie.
En wat ook nog, dat is toch wel een beetje een moeilijkheid. Je moet ervoor zorgen dat kinderen ook werkelijk toegang krijgen tot die bibliotheek. Dat vraagt een hoog niveau van die vreemde taal. Anders heb je er niks aan, want dan kun je die boeken nog niet lezen. Dus eigenlijk, als ik kijk naar doelstellingen voor onze eilanden, dan zou ik zeggen, kinderen krijgen de beste onderwijskansen als wij streven naar een near-native niveau in die vreemde taal. En dat zijn veel hogere doelen dan wat wij normaal vinden bij vreemde talenonderwijs. Dus de vraag voor ons is, hoe doe je dat dan? Hoe krijg je zo'n hoog niveau in een vreemde taal dusdanig dat kinderen ook werkelijk naar alle kennis en informatie kunnen? Daar zal ik straks iets meer over vertellen. Eerst even over die tweede wens. Die is heel belangrijk, want wij, en er is vanochtend al veel over gezegd, we hebben natuurlijk een hele ontwikkeling doorgemaakt in ons onderwijs als we het hebben over talen. In de vorige eeuw is er heel veel strijd gevoerd over erkenning van het papiaments. En toen waren issues belangrijk als is het wel een echte taal en geen dialect en is het wel rijk genoeg. Ik beschouw dat een beetje als issues uit de vorige eeuw. We zijn in 2018, dus het gaat nu om andere issues, maar we moeten niet vergeten wat er allemaal is gebeurd, want anders is die strijd voor niks geweest. Dat vergt dus blijvende aandacht voor het papiaments. Voor de status, voor onderzoek, voor verdere ontwikkeling, moeten we allemaal blijven doen. Maar je moet je ook afvragen of we daarbij wel op de goede weg zitten. En even een filosofisch vraagje. Wat zou er nou gebeuren als we een hele generatie kweken die niet meer in staat blijkt om kennis te vergaren in een vreemde taal? Die wat betreft de uitbreiding van kennis en informatie volledig is aangewezen op de papiamentstalige bronnen. Daar hebben we er niet zoveel van. Wat zou er nou gebeuren als de generatie die we nu kweken onvoldoende leest? Gewoonweg omdat er te weinig te lezen is in het papiaments. Dan moeten we constateren dat uiteindelijk de ontwikkeling van het papiaments ook stilstaat. En dit klinkt misschien heel raar dat ik dit ga zeggen, maar ik denk dat juist door beter Nederlands krijgen we ook beter papiaments. En dat ga ik uitleggen. Als ik een voorbeeld mag geven. Als je bijvoorbeeld een kind een spreekbeurt laat doen in het papiaments, of je laat een student een of ander onderwerp onderzoeken en daar een referaat over schrijven, dan heeft dat kind, die student, die heeft kennis nodig om dat goed te doen. Want je moet ergens over praten. Nou, waar gaan kinderen spreekbeurten over praten? Die houden over de kat en de hond en weet ik veel, popsterren en sportidolen. Je hebt informatie nodig. Nou, de meeste kinderen zullen dat op het internet zoeken. En als we dat niet hebben in het papiaments, wat toch meestal het geval is, dan zullen ze die informatie in een andere taal moeten kunnen begrijpen. Daarom moet het niveau ook hoog zijn, want anders hebben ze er niks aan. Dus met die informatie, met die kennis, kunnen ze vervolgens hun spreekbeurt, referaat, wat dan ook, in het papiaments houden. Dus volgens mij is de crux dat je eigenlijk het papiaments moet laten meeliften op de kennis die je uit een andere taal haalt. We hebben gewoonweg een kennisbasis in een andere taal nodig om ervoor te zorgen dat ook het papiament zich kan ontwikkelen. Als we het helemaal tot de bottomline kijken naar wat is taal nou eigenlijk in het onderwijs, dan, taal is communiceren, hebben we vanochtend ook over gehad. Maar als je kijkt naar taal op school, dan is taal vooral communiceren over kennis. Communiceren, mondeling, schriftelijk, lezen, schrijven, spreken, luisteren over kennis.
En die kennisbasis, die moet er zijn, want anders waar gaan we het dan over hebben? Bij deze tweede wens is natuurlijk de onderzoeksvraag ook, welke activiteiten die maken nu dat we die blijvende aandacht voor het papiermens kunnen ondersteunen? Dus laat het helder zijn, mijn betoog betekent helemaal niet dat je het papiermens weer van tafel mag vegen. En ik denk dat we heel concreet kunnen zeggen dat er ontzettend veel ontwikkeld is weliswaar. Maar als ik kijk naar de boekenkast van jeugdliteratuur in het papiermens, dan word ik toch wel een klein beetje treurig. Want dat is veel te weinig. Dus ik zou zeggen, daar moet echt wat mee gebeuren, er moet heel veel meer worden. Alleen wel met een ander perspectief. Niet met het idee dat je die hele kennisontwikkeling gaat oplossen, want dat is eigenlijk een onhaalbaar doel. Je moet het doen omdat het een hele belangrijke ondersteuning is voor kinderen, voor leesplezier, leesmotivatie. Ik wil nu iets vertellen over die eerste wens, daar heb ik veel met scholen aan gewerkt. Hoe zorg je er nou voor dat kinderen zo goed Nederlands kunnen dat ze ook werkelijk toegang krijgen tot die bibliotheek? Dan kom je eigenlijk op het proces van leren. Hoe leren wij mensen? Ik wil er 2 belangrijke punten uithalen. Het eerste punt gaat over gewoon algemene leerprocessen. En het tweede punt gaat over het specifieke leerproces van taal. Het eerste punt, algemene leerprocessen. Nou, hier kan Jurendi Martina ons inspireren. U kent hem allemaal. Ik ga niks vertellen over atletiek en over looptechnieken, want daar weet ik helemaal niets van. Eén ding weet ik wel heel zeker. Jurendi Martina heeft in zijn hele leven ontzettend veel gelopen. Mee eens? Ja, kan niet anders. Je kan niet zoveel succes hebben door maar een beetje aan te modderen. En dat geldt voor alle onze sporthelden, maar ook als je kijkt naar de muziek. Je wordt pas goed in iets als je het heel veel doet. Er is niemand die van Jurendi Martina verwacht dat hij medailles haalt door een half uurtje per dag te trainen. We weten dat hij dat heel veel meer doet en dat jarenlang. Leren kost tijd. Dat geldt eigenlijk voor alle vormen van leren. En als ik kijk naar ons onderwijs en ik kijk naar hoe ons onderwijs is ingericht en ik kijk naar hoeveel tijd kinderen krijgen om Nederlands te leren, dan zie ik een heel ander beeld. Dan zie ik, en dit geldt voor de meeste scholen, als we kijken naar een dag van 24 uur van dit jongetje, 4 jaar oud, dan zie je, nou dat zwarte deel, dan slaapt hij, hè, dat hopen we dan, dat hij dan slaapt. En vanaf 6 uur 's ochtends begint de dag en tot 8 uur 's avonds is de dag. En we zien dat eigenlijk die hele dag is gevuld met papiermenstalig taalaanbod. Thuis en op school. En op school krijgt hij dan een half uurtje per dag Nederlands. Dit jongetje, daar kunnen we niet van verwachten dat hij goed wordt in Nederlands. Dat gaat niet. Je kunt niet goed worden in Nederlands met een half uurtje per dag. Dat kun je dan niet goed leren. Dus dat is logisch dat onze kinderen niet goed zijn in Nederlands als we dit op deze manier inrichten. Als we het even in concrete cijfers bekijken, dan zie je dat als we het zwaartepunt leggen op papiermenstalig taalaanbod gedurende de schooldag, dan kom je uit op ongeveer 800 uren Nederlands in 8 jaar funderend onderwijs. Als we het zwaartepunt leggen op Nederlandstalig taalaanbod, dan kom je in 8 jaar funderend onderwijs thuis op 8000 uren. Dat is natuurlijk een substantieel verschil.
En je moet je afvragen, welk kind zal beter Nederlands leren bij welk onderwijs? Welk kind heeft meer kans om toegang te krijgen tot die enorme bibliotheek van kennis en informatie? Ja? Wat precies? Oké. Als je, zeg maar eventjes dit stukje. Ja. Ja, maar als je hier kijkt, dit is wat wij kunnen doen, hè? Dit is de schooldag. Van 7 uur, 7:30 's ochtends tot 12:30 is de schooldag. Als je die schooldag vult met een half uur Nederlands en de rest is papiamenstalig aanbod, en je gaat dan tellen hoeveel Nederlands een kind heeft gehoord 8 jaar lang, dan kom je op 800 uur. En als je die balans omdraait, dan kom je op 8000 uur. Grofweg. Ja? Ja. Dit is een algemene. Welke scholen zijn in het Nederlands? Ik heb het specifiek gehad over de kleuterleeftijd. Wat ik zie op scholen is dat scholen het hebben ingericht de eerste 4 jaar voornamelijk papiamenstalig aanbod. Met een half uur Nederlands per dag als vak. Nu is er heel veel verschil tussen hoe scholen dit invullen, dat klopt. Maar het uitgangspunt is wel dat het zwaartepunt ligt bij papiamenstalig onderwijs. Wat ik u hier vooral wil laten zien is wat het verschil is tussen kiezen voor het een of het ander in de hoeveelheid tijd die kinderen krijgen om iets goed te leren. Dus daar kunnen we het straks over hebben, hoe we dat doen. Het gaat natuurlijk ook om de manier waarop je het doet, dat is heel belangrijk. Maar dit gaat even om een algemeen leerprincipe. Als kinderen niet tijd krijgen om iets te leren, gaan ze het gewoonweg niet leren. Oké. Het tweede punt gaat over het specifieke taalleerproces. Nederlands is voor onze kinderen een vreemde taal. En als wij kijken naar het normale vreemde talenonderwijs, dan zien we dat de vreemde taal deze positie krijgt. En dat is met name in het voortgezet onderwijs. Zo hebben we eigenlijk allemaal vreemde talen geleerd. Als je kijkt naar bijvoorbeeld Duits of Frans of Engels, Spaans, Chinees, noem maar op. Dan is een vreemde taal een vak. Een vak tussen al die andere vakken. En dat krijg je dan een paar uur per week. En als je kijkt naar wat er didactisch gebeurt in dat vak, dan zien we dat het vooral gaat om omlabelen van kennis die je eigenlijk al hebt. Want je leert geen nieuwe kennis bij vreemde talenonderwijs. Je leert bij Frans en Duits, leer je niks nieuws, je leert alleen hoe zeg je het nou in het Frans of in het Duits. En als je niet goed bent in Duits of Frans of in al die andere talen, dan heeft dat geen gevolgen voor de rest van jou, van alle vakken. Wat je dan doet, is het zo snel mogelijk laten vallen. Toch? Oké. Maar als we kijken naar de positie van het Nederlands als vreemde taal bij ons, dan zien we een hele andere positie. Ga even naar het primair onderwijs. Het Nederlands is daar niet een vak, maar een middel om al die andere vakken te leren. Je moet dus goed Nederlands kunnen om onderwijs in geschiedenis te volgen of in aardrijkskunde of rekenen enzovoort. Dus het Nederlands is daar vooral een middel
Ook een beetje een vak, maar vooral een middel. En wat gebeurt er nu? Op het moment dat jij dat Nederlands niet goed beheerst, hè, dit is een voorwaardelijke positie, dan staat je hele kennisontwikkeling onder druk. Want dan ben je niet in staat om het onderwijs te volgen. Dan kan je niet geschiedenis, aardrijkskunde, rekenentaal, noem maar op, dat kun je dan eigenlijk niet volgen. Dus dat is een heel ander uitgangspunt. En dat is ook wat ik in de praktijk zie. Kinderen die gewoonweg niet in staat zijn om het onderwijs te volgen zoals het zou moeten, simpelweg omdat ze de taal niet beheersen. We hebben dus een ander perspectief nodig en ook een andere aanpak. En ik zou zeggen, ja, Nederlands is maatschappelijk gezien wel een vreemde taal. Maar in het onderwijs wordt iets anders van ons gevraagd. We hebben in ieder geval eigenlijk tweede taaldoelstellingen nodig. Anders kunnen we niet bij de bibliotheek. En de didactiek, de manier waarop we dan die hoge doelen kunnen bereiken, dat heeft in wezen veel meer te maken met de manier waarop moedertaalonderwijs is ingericht en tweede taalonderwijs is ingericht. Kwil is daar een voorbeeld van. Want wat je doet met moedertaalonderwijs, tweede taalonderwijs, is dat je kennis en taal tegelijkertijd aanbiedt. Je geeft bijvoorbeeld les over reptielen, kinderen leren nieuwe woorden, nieuwe concepten, nieuwe zinsconstructies en tegelijk ook kennis over het onderwerp. Dus als we gaan kijken naar Nederlands als vreemde taal bij ons, dan zouden we eigenlijk moeten zeggen, het is niet zozeer vreemde talenonderwijs, maar vooral tweede taalonderwijs. Als we het didactisch bekijken. Hè? Nou, ik ga even heel kort nog iets zeggen over hoe kun je het verbeteren. Van belang is dat je gaat kijken hoe ga je deze onderwijstijd invullen. Taal leer je door taalcontact. En we zien eigenlijk dat kinderen onvoldoende taalcontact hebben om het Nederlands goed te leren. Dat betekent dat ze ook niet meertalig worden. Dat betekent dat ze eentalig worden, namelijk papiamenstalig. En ik denk dat het heel belangrijk is dat we ons realiseren dat een keuze voor een transformatie, meer uren voor het Nederlands, dat we dat niet zien als meer Nederlands ten koste van papiaments. Ik heb net al eigenlijk uitgelegd dat ook het papiaments het Nederlands nodig heeft. Dus beter Nederlands is ook om ervoor te zorgen dat het papiament zich verder kan ontwikkelen. Als je het goed doet, met een goede combinatie, met voldoende samenhang en verbinding tussen die talen, wat er nu op dit moment onvoldoende is, dan krijg je in beide talen een hoger rendement. En de transformatie moet vooral bij kleuters plaatsvinden. En dit is eigenlijk een heel essentieel punt. Ik hoop dat ik nog tijd heb om dit uit te leggen, want het is heel erg belangrijk. En ik wil u dat laten zien aan de hand van wat ik heb gezien bij mijn vele klassenbezoeken op scholen. Daar kom je eigenlijk gewoon iets tegen waarvan ik dacht van ja, maar dit is nu eigenlijk het probleem waar het over gaat. En ik wil u eerst een vraag stellen. Als je dit rijtje woorden bekijkt, lees het maar eens door. Bij welke leeftijd denken jullie dat deze woorden passen? Ik ga het gewoon vragen, je kunt je vinger opsteken. Als je denkt dat dit past bij de leeftijd van peuters, 2-3-jarigen, voorschoolse leeftijd, steek dan even je vinger op. Ik zie 1 vinger, 2 vingers. Op welke leeftijd leren kinderen deze woorden? Nee, niet om lezen. Het gaat gewoon om het taalaanbod. Begrijpen van deze woorden. Bij de geboorte hoor ik hier. Iedereen mee eens? Het is eigenlijk een hele basale taal die 2-3-jarige kinderen leren. Hè?
Oké, nou ben ik de scholen ingegaan en daar zag ik iets heel raars gebeuren. Want ik zag... Nee, ik moet echt iets meer hebben. Even een ogenblikje. Want dit gaat over wat er nou eigenlijk gebeurt in ons onderwijs. Als ik in een groep 6 binnenkom en ik zie dat deze woorden worden aangeboden, dan zult u zien dat deze woorden precies hetzelfde zijn, maar dan in het Nederlands. De kinderen zijn dan 10 jaar oud. En die moeten het hebben over woorden als opstaan vanmiddag, ik ben moe, ik wil slapen. Dat zijn geen woorden die horen bij een 10-jarige. En basically zie ik dat gebeuren, dat kinderen stelselmatig onderwijs krijgen aangeboden wat niet past bij hun leeftijd. Veel te laag ingestoken. En je kan je voorstellen als 10-jarige kinderen het hierover moeten hebben, dat ze van verveling onder de tafel gaan liggen. Maar wat nog veel belangrijker is dat kinderen van 10, die moeten onderwijs krijgen over bijvoorbeeld vulkanen of over reptielen en zoogdieren en al die andere belangrijke informatie. Dat kan niet met dit niveau. Dit is basiswoordenschat, dit hoort bij kleuters. Dus daar is het ook de beste leeftijd om het aan te bieden. Ik ga heel snel even iets overslaan. Transformatie dus vooral bij de kleuters. Het is leeftijdsafhankelijk wat ze daar leren. En ook heel belangrijk, als je begint bij kleuters, dan is de achterstand, de basiswoordenschat die je moet aanleren, dat is relatief een kleine achterstand, kun je nog inhalen. Als je dat doet, dat gaat dan om ongeveer 3000 woorden. Als je wacht tot kinderen 10 zijn, dan moeten ze aansluiting vinden bij boeken die voor 10-jarigen zijn geschreven. En die gaan uit van een woordenschat van 8.000 tot 10.000 woorden. Dat haal je nooit meer in, dan ben je te laat. Dus als we niet zorgen dat kinderen al veel jonger die basiswoordenschat, de basistaalbeheersing krijgen, dan krijgen we geen aansluiting met het onderwijs in de hogere groepen. Dan krijgt groep 8 geen aansluiting met het onderwijs in het voortgezet onderwijs. Oké, ik ga afronden. Ik heb u laten zien dat het eigenlijk gaat om iets anders dan alleen maar in welke taal moeten we lesgeven. Het gaat om het grotere belang van kennis en vaardigheden. Eigenlijk de basis van ons onderwijs. En in de loop der tijd is Curaçao door een heel groot aantal transities gegaan. We hebben een heleboel maatschappelijke emancipatieprocessen gehad. En als we kijken naar het papiaments, dan zien we ook dat ook de taal een emancipatieproces heeft doorlopen. Zo zien we bijvoorbeeld dat het papiament zelfs wordt gebruikt als een soort van marketingtool, internationaal gezien, voor het toerisme. We zien een opera in het papiament, we zien dat je een Edison kan winnen in het papiament. Dus die taal, papiament, heeft een heel proces doorlopen. Maar we zijn nog niet klaar met de emancipatie. Want we moeten ook oog hebben voor de emancipatie van de mens. En dat betekent dat we kinderen kansen moeten bieden om diploma's te halen en zich te ontwikkelen. En taal is een middel om kennis te verkrijgen. En als we willen dat iedereen dezelfde kans op kennis heeft, dan moeten we ervoor zorgen dat ook iedereen toegang heeft tot de taal waarin die kennis beschikbaar is. Want dan pas krijg je een eerlijke samenleving met gelijke kansen voor iedereen. Ik laat het hierbij. Dank u wel.